Een heel goeie joen, het is maandag 8 juni. Welkom bij Beans. Miljoen. Voor 1,4 miljoen joggers liet Isatou Barry haar talent zien in het RTL-programma Superkids. En nou is ze hier. Ja, wat is de overeenkomst tussen Apple en het Frieske Wetsers? Medieman Wietse Visser die analyseert hier een paar Frieske merken. En Miranda en Aad die introduceren nou de wilde blommen, nou ek wilde bisten in de beste tuin. Kijk, dit is een nieuw raam wat ze aan het bouwen zijn. Ja? Aan 2 kanten. En dit is nog het kunstraad wat ik erin gezet heb. En hier gaan ze die celletjes allemaal bouwen. Ja? En als je heel goed kijkt, zitten daar zelfs eitjes in. Die de koningin gelegd, hele kleine witte stipjes. Zit de koningin, linksbovenin. Ja, hier loopt ze. Ja. Ja, ik neem het de beste tuin. Krijgen we aan een Bien beste tuin? Maar dit erbij? Je wordt net weten wat er al aan gebeuren hier. Maar dit zit er wel wat link uit, hè? Waarom hebben ze neder in de tuin? Ja, voor het bestoven, hè. En dit binnen dus de tamebijen, kan je wel zeggen, maar er ben ik een heel paar wilde bijen. Wat we eigenlijk net weten, beschaffelde soorten. En dat is eigenlijk nog belangrijker dan deze bijen. Oké. En Miranda weer een beetje benauwd. Nou, dat Ja, die wordt gespannen. Die weer wordt gespannen. Nou, dat is goed verhaal. Ja, dat zie je jerige Isatou Barry uit Leeuwen. Het is een groot turntalent. En dat is televisiemakers in heel veel zijn opvallen. Want ze kwamen Isatou in het RTL-programma Superkids te lonen. De laatste weekend streden ze daar met orentalenten om een studiebeurs van €24.000. En Freed, via de superspannende finale. Voor jou, hè, Isatou. Want jeetje mina, hoe was het? Hoe ging het met jou? Het ging wel goed, maar ik was wel een beetje zenuwachtig. Ja? Want Ja. Wat kan je even uitleggen, want dat programma ken ik niet zo goed. Wat moest je allemaal doen? Er zijn allemaal kinderen en met allemaal verschillende sporten. En daar moet je dan een beetje tegen strijden, een beetje als een wedstrijd. En bij de eerste show, dan kunnen er 5 afvallen. Bij de tweede vallen er 5 af. En bij de derde vallen er 7 af. En dan is het 1, 2, 3, wie wint. Ja. En vrijdag was de finale, hè? Ja. Oké, we gaan straks even een paar beelden kijken van de finale. Je vader is ook mee. Ja. Hoe wie dat om haar te zien? Want het ging wel ergens om. En je dochter gewoon voor de camera's in zijn studio. Hoe wie dat? Ja, het was leuk en het was echt een mooie ervaring om te maken. En als een vader, ik ben heel trots. En ja, wat moet ik zeggen? Ik ben heel trots dat ik zag mijn dochter daar. Ja, ze laten zien wat ze kan. En niet alleen naar ons, maar bijna de hele Nederlanders aan kijken. Dat is 1,4. Ja, ja. Hey, want ik weet het helemaal met Joen Aad. Daar zit meestal plat voor dat soort dingen. Weet je? Ik had het Nee? Nou, dit is echt heel knap. Zullen we even zien? Ja. Isatou Barry. Come on, girl! Be students, be teachers, be politicians, be preachers. Kom op, meisjes. Kom op, kom op. Goed zo, Ken! Ja, en dan lekker in bed. Maar hey, hoe ging dat daar? Ging het goed? Het ging goed, alleen op het einde viel ik. Ja. Ja. Nou, kan gebeuren toch? Of Ja. net? Ja, natuurlijk. Ja. En hoe ging het dan verder dan uiteindelijk? Want die nog een heel soort andere sporters maar. Wat voor sporters winnen er bijvoorbeeld nog meer? Er waren schaatsers, viool, drummen, trampolinespringen. Gewoon bijna alles. Ja. En Hestel won uiteindelijk? Of hoe ging het? Ik ben laatste geworden. Nee, hoe kan het nou? Wat kwam dat door die val? Denkst? Ik denk het niet, maar de rest was gewoon echt supergoed. Oké, ja. Wim, je ziet hem daar als ouders, denk ik. De ouders krijgen al hartstikke trots. Ja, Maar wat heeft dan het idee van groot spektakel dat is? Dat 1,4 miljoen mensen naar je dochter zitten. Ja, dat is echt bizar. Dat is, dit is niks om, ik kan niet voorstellen. En wij zijn daar ook in de finale. Maar voor ons, zij is al een winnaar. Als jij van 40 kinderen ben je op de top 10 in het land als een Superkids. Nou, wat wil je nog meer? Voor ons, ja. Ja. Nou, dat zullen alle huiden zeggen dat ze Superkids hebben natuurlijk als band. Hey, dit is, wat is dit? Pak hem eens. Dit is de medaille.
Zal ik hem eens even omheen houden? Dan kunnen mensen misschien hem goed zien. Finalist Superkids 2015. Isatou. Ja, dit wie vreemd. Maar wat is dit? Want deze... Ja, die is misschien nog wel belangrijker, of net? Wat is dit? Gisteren had ik de Nederlands kampioenschappen en toen ben ik Nederlands kampioen geworden. Doe maar even. Nederlands kampioen. Ja. In mooie turnen dus. Ja. Zo. En wat wie nog belangrijker? Ik denk de Nederlands kampioenschap. Ja? Ja, want ik zal dat wel even nog in huid vregen. Maar ik heb begrepen dat zij is echt een supertalent hè, qua turnen. Ja. Ik jij van die zei, als zij trok het, dan is ze in 2020. Ja, Tokio. Tokio. Ja. Dan kies ze mooi van een Olympische Speel. Natuurlijk. Dan gaan wij nou... Dan gaan wij nou sparen, denk ik. Dan gaan wij zo en zo, ja. Maar gaat het je lukken? Denk je dat dat lukt? Ik denk het wel. Ja. Jawel. Als ik gewoon doorturn, als ik niet stop. Nee. Dan denk Maar dan vies het nog altijd leuk. Ja. En wat vies er zo leuk hoor? Ik weet het eigenlijk niet. Je kan gewoon je energie kwijt. Het is gewoon heel erg leuk om te doen. Ja, prachtig. Nou, we zullen het natuurlijk volgen. Want hoe groot denk je dat zij bij de Olympische Spelen komt? Nou, heel groot. Denk ik wel. Omdat zijn vrije tijd ook, ze zit daar overal te springen. En ze kan niet stilzitten. Vanaf 6 maanden of zo, dan, zij is altijd bezig met iets. En 1 jaar, en dan zie je Isatou koprol aan het doen. Ja, we denken, wat is dit nou? Ja, dan begint het. Ja. Nou, jij vroeger niet. Nou, nee. Oké. Hey, nou, heel soort succes. En leuk dat je er even wist. Krijg even wat minder joggers dan die 1 punt voor jou, maar ik een heel soort, hè? Oké, hartstikke bedankt. Ja, aanstaan, want we gaan weer verder. Dan zullen wij in onze reportage op zoek naar het minskipgevoel in Friesland. En dan zeggen we de vrouwen mooie reden hoedjes en peerse kleen. Ja, dat is goed voor het gevoel van minskip. Nou, dat best ook maar ondergang, hè, Aad? Een minskip zien alleen dan in de tuin. Ja. En dit keer mooi, wat bent bijen, hè? Wilde bijen of gewone bijen? Ik ben de gewone, normale, tame bijen, hè? Kan je dat wel bezien. Maar waarom hebben ze nodig? Voor de bestowing van uw gewassen. En hoe hebben we genieten. Nee. Maar ik in uw tuintje, want ik wil zeggen dat ik in je tuintje. Doe ik een hele grote tuin. Ja, ik heb een lietse moestuin. Maar staan ze even een praktische tips, Jan. Maar, ja, dat kan je. Doe best zeker goed nodig. Ja. Nou, wij gaan op paard, Madij en Miranda de hier nog laatste keer. Dus op ziek naar Bisten. Ja. Oké. Dus wilde bloemen. Nou, komt er mooi op, hè? Ja. Schitterend. Hebben ze wat help nodig? Nou, straks wel, hè. Als het bloeit, dan zal een kistje met bijen mooi worden. Hoe komen wij om bijen dan? Nou, Paulus Imker die had al een kastje delzet. Die ben hier in de buurt, Petersburg, in je waren. Ja. Die idee ben je man dat er dus van de week even helpen kan. Hallo. Hey Paul. We waren in de buurt, Paul. Ja, leuk dat je er bent. Heb je ook tijd om even bij ons te komen kijken? Hebben we wat vragen? We zullen wel achter u om komen, denk ik. Ja, denk ik wel. Weet je er ook bij de vliegopening? Waarom? Dan worden ze een beetje slipperig. Dan weten ze. Rustig. Nee, dan weten ze dat de kracht komt. Komt de baas eraan en dan... Zo. Kijk, dit is een nieuw raam wat ze aan het bouwen zijn. Ja? Aan 2 kanten. En dit is nog het kunstraad wat we ingezet hebben. Hier gaan ze die celletjes allemaal bouwen. Ja? En als je heel goed kijkt, zitten daar zelfs eitjes in. Die de koningin gelegd, hele kleine witte stipjes. Ja. Ja, zit de koningin. Linksbovenin. Ja, hier loopt ze. Ja. Hoe helpt dit nou uw stuin? Grientjes maar bestoot worden. En daar kunnen we net zonder. En dan ben ik net alleen op deze bijen, maar dan ben ik nou een product wilde bijen. En zelfs nachtvlinders en kevers. Een hele product wat vleent. Want hoe gaat het met de bijen dit jaar? Dit jaar, nou het gaat redelijk goed, denk ik. De verhalen die ik hoor is niet dat er veel bijensterfte is. Andere jaren is het wat meer geweest. En dat komt vaak door de verrouwenheid die er is, maar ook door landbouwvergif. Hè? Ja. Bijen worden gewoon van verschillende kanten bedreigd eigenlijk. Dit is dus boerenkoolhaard. Mooi hè? Dat bloeit. Een plaatsje. Ja, maar hier er net aanmatten. Ja, dat kan, maar wie had er van mij dat ik nog lietse bladjes van eten. Dat is hartstikke mooie groente nog. En dan laten we het gewoon staan en dan is dit het resultaat.
Ja, dit moest gewoon in elke blommentuin zetten maar een boerenkoolplant in en let hem maar bloeien in mei dit. Ik goed voor de bijen. De bijen die hadden er ook profijt van. Ja. Mooi Paul. Hey Paul, bedankt. Volgende week. En dan zien we volgende week wel even. En we bellen je als we vragen hebben, hè? Uitstekend. Oké. Hoi. Het is wel een zware taak, vind ik. Een zware taak. Dat wij nou verantwoordelijk binnen voor die bijen. Je mag net licht achter je. Nee. Wat zie je eventueel nog gaat? Daar kennen we wat pompoenen in nog. Oeh, lekker. En komkommers nog een peer. Maar ik door de bijen bestoten worden. Nou, die heb je genoeg, dus Dat toch. dat moet kennen. Stel er nog een beetje compost bij gooien, maar ik Ja. het gewoon even los. Rond de neder, Ja, maar ze redden hem wel. Ze kennen ook het hele gas in hier. pompoen. En die oren? Komkommer. Komkommer. Een giele komkommer. Giele komkommer? Ja. Hè? Oud ras. Vroeger waren alle komkommers giel, hè? Of wit. Groene komkommers waren er net. Hoe lang is het lien? Ja, dat is ik gefamiteerd. En de pompoen die heeft zelf eerst opkweekt. Ja, die hebben we in de kas opgekweekt. In een potje shedden. En ja, maar warmte aan pompoen, hè? En een komkommer ik. Dus die maakt geen nachtfrost ha. Ik heb hem nou nog wel opkweken. Ja, nou, daar zit ze en dan wacht je wel hoe het gaat. Hey, even hoe die bijen nog, hè? Want het is een weekeling dat dit opname is. Ja. Ben die bijen er al hier nog en hoe werkt dat? Een lits kastje weer dit. En zit het vol groeit. En ja, die is mooi. Je kan aan een grotere bak kan zien. En dan wordt het steeds groter. Ja. Maar ook is dat hè, op dat terrein. Maar, Ja, maar wij vinden het maar vervelend. Ik weet net hoe reageert dat zijn. Nou, ik ga niet zo van bijen. Nee, nee, op afstand houden. Nee. Ja, wegwezen die dingen. Nee. Ja, dat is het probleem dus, hè? Maar een bij doet verder neer. En als het maar net lastig valt, en die had er gewoon bij. In de stad, daar ben ik op de stadsimkers. Dus daarin is er de minste risico in de stad. Dus Maar niks dit is meer. ook deze monsieur, dan mag dat imker wel heel rustig wezen. Hè? Ja, doe maar een rustige persoon. Ja. En doe maar er net in om beginnen te slaan en te Nee. houden, want dan mag het heel hard rennen. Maar als je rustig bent en die bijen vielen, dat ik wel en doe haast verschillende soorten vanzelf. Dit is een hele rustige soort. Dus dit is makkelijk te dwaan. Ja. Nee, maar, Hey, nou, nog even hoe die tuin, hè? Want ik zou, dus zoals ik al, ik ben zelf thuis, ik wat ondergong. En dan hebben we van die bijplantjes, hè? Want die dingen ben net de betelling in de winkel. Die hitbouw, ik denk, ik heb zelf een paar van die dingen. Ja. Daar zitten van die witte bloemkes op. Ja. Wanneer kan ik zitten? nou, dan komt er een giel vruchtbeginseltje aan en dan wordt dat een eerdbijenblijst na een week als 2 draaien. Dus hoe draaien weekend kan ik ze in de yoghurt? Nou lekker op ja, discussie? ik hoop het van je, maar als het goed is wel, 3 of 4 weken als dikke eerdbijen. Ja. Nou, maar dit soort vragen, hè, ik bedoel, die stel ik net van Michel wel innig. Men heel het meest niet vragen. Tak om weekend bist je hier voor de laatste keer, dan is Bientek voor de simmer de laatste keer. En ja, dan kun je vragen insturen. Hè. Wat was het left? Nou ja, het meest een vragen hoe de tuin, stel ze maar, mail ze even naar de omroep. En Ja, dan, Bientek@omroepfriesland.nl. Ik denk dat die aanstel onder in beeld komt. En die baanwudje en die baanwudje. Ja. Hè? Oké, maar hoe er ook in, hè? Wilde maar- Blom, Ja, bijen hoe de tuin gaat. en door de tuin. Financiële vragen, daar En net hoe die in privéleven. Nee, privéleven net, maar gewoon hoe de tuin. Oké, nou, kom goed. Hartstikke bedankt. Want dat tak een weekend dan. Ja, prima. Mooi. Ja, we zullen het hebben over het Wut Mienskip, want dat het terug de culturele haatste 2018 een extra lading kregen. Elke neemt het in elke zin haast. Maar ja, wat is dat Mienskipsgevoel nou eens? Daar bezieken wij deze week achter te komen. En Joet gaan we ervoor op visite bij de Red Hat Society van Jervingen. Mienskip, dat is de saamhorigheid, de veiligheid, het bielkooieren, het dichtbielkoorsteken, de herkenning van elkaar. We zijn alle hetzelfde. Dat betekent Mienskip voor mij. Een heel apart gevoel van binnen, als ik mijn rode hoed opzet. Wat moet ik zonder haar beginnen? We hebben altijd heel veel pret. De Red Hat Society is van mij een club waar ik me zo verschrikkelijk blij bij viel. Dat is in 1997 ontstaan in Amerika. Dat is bedoeld voor vrouwen die voor boven de 50.
de achterliggende gedachte is dat vaak binnen vrouwen op een bepaalde leeftijd, als ze boven de 50 komen, dan ben ze een beetje ouder. En daar is die Red Hat Society van bedoeld, om te laten, we gaan nog net ouder, we doen nog steeds mee. En vandaar dat we dat helemaal uitreden met een rede hoort en peerse kleren, zodat jouwt ik die verbinding met elkaar. En we genieten van de bliere kant van het leven. En het is vooral voor het feest en voor de vriendschap. We leiden een soort, maar we jouwen ik een huilsoort op elkaar. We zijn er bij het feest, maar ik altijd moeilijk aan elkaar. Dan hebben ik de jerms om elkaar heen. Mijn band en mijn bandsband. Die geven me boven alles. Maar daarna komen mijn vriendinnen van de Red Hat Society. Daar viel ik me zo verbonden mee. Dat we dat met elkaar, zonder dat we dat hoeven te benemen, dat we dat direct met elkaar hebben als we elkaar joggen. Het is echt een vriendinnengroep. Wij bankers gaan voor fun en vrijheid. Dat voelt voor ons echt heel erg goed. Je kroept een beetje in een orenrol. Je bent even net gewoon je dijse zelf. En dat gebeurt al met dat verklaren. Vroeger mocht ik van ons mem bijvoorbeeld net op mijn vingers fluitje. Want dat weer net netjes, dat weer net ladylike. Nou, mij op mijn vingers fluitje. Want het jet gewoon een beetje spultje. Oh, jullie zijn niet stil, hé! Heb je het? Ja. De mij krijgt wat meer dan normaal. Want normaal maar we in gareel rennen. En daar is die Red Hat Society dus echt van bedoeld. Normaal maar je in stramien rennen. En dat hoort bij de Red Hat Society. Dan kunnen alle remmen los. Zodra ik het woord familiekoets noem, dat jullie allemaal van plaats moeten wisselen. De familiekoets. Yes! Het was een mooie voorjaarsdag. De familiekoets. En de familiekoets was op weg. Iedereen denkt mij en er is niks wat goed. Je kan geen fouten maken, want dat bestaat gewoon niet. Er is geen rivaliteit in deze groep. Het is echt maal Korean. Ik drink wat sneller, dankjewel. Nou, gezellig clubje toch? Ja, morgen zie je wij het meeskipgevoel bij het theatersportvereniging Noordsterren uit Ljouwert. Ja, Wietse. Ja. Welkom. We kennen jij als man van de merkmakers, reclame. Bist ik voorzitter van de reclameprijzen. Krijg nog Utrecht. Ja. En het lijkt u zoals aardig om even dat merk Friesland en alle merken die je bekend bent, om ze even goed deel te zetten. Nou, leuk Jan. Ja. Dus baan maar los. Wat is hier is het zo pas nog voordat we hier begonnen. Hier is de tour Gautum en over het dorpsfeest daar. En over het feit dat ze dat Stoke City neemt. Ja, dat zie je nog overal, hè? Kind dat, in verband met het crematorium. Nou, in dit geval kind dat wat mij betreft al. Dat is gewoon leuk. En bedoel, het is een groot weekend dat feest. Ja, we zeggen dit, we zeggen dan het crematorium, hè? Ja. Nou, maar goed, het is een aardige grap. Er zullen altijd wel inwijzen die zich gewoon stoort, maar dit kan wel. Maar in het verleden had Dokkum ook wel zo wagen om zich bijvoorbeeld Moordstad te nemen. Naar aanleiding van Bonifatius, dat hij daar voor mij is. Dan is dat meer risico. Hè? Dan hoeven we de voorbeelden hoeven we net te nemen, maar dat kan ik helemaal op een kop verkeerd komen. Dus mijn wutgrappen mag altijd heel erg oppassen. Ja. Hè? Maar dit is wel opvallend, toch? Ja, dat is opvallend. Heel dan roepen wij dus iedereen kan hem zien en het is gewoon leuk. Maar als het door merken hast, daar hast me echt voor vregen, dan is een wutgrap is aardig, maar merken dat had volle meer nodig om echt merk te worden. En nou, ik wil een paar voorbeelden van in Ljouwert nemen. Ik wil je dat dicht bij Hoes blijven. Een van de dingen die heel erg opvallend is in Ljouwert is op dit moment de watercampus. En met name het pand is heel erg interessant. Ja, het is echt geweldig. Het leuke ervan is dat het door Friese architecten ontworpen is. En nou, hier had Ljouwert echt een parelmaaien in Hoes. En het mooie daarbij is echt nog weer dat wetsers hier werken. En voor mij in Ljouwert zei wetsers misschien nog wel wat. Maar Wetsers is eigenlijk een wereldbekend of wereldberoemd instituut. Met name in de wettertechnologie. En dat is iets wat we heel vaak net weten.
En ik denk van ja, als dat dan ook merken haast, dan is jullie in Ljouwert of in Friesland hebben we echt merken die gewoon echt wereldsterren binnen. Ja, want en het mooie, we zeggen krijg het logo, dat direct weer die voorkomt. Dat is heel leuk. Dat inderdaad, dat had dus die. Wetsers maar het komen van dit gebouw, had Wetsers zijn logo onpost en juist dit gebouw juist als logo bij Wetsers plaatst. En dat is dus een hele mooie combinatie. Ja, sterk dus. En over toe werd er want daar denken we de flesjes staan net voor niks op tafel. Dat is wel heel aardig om even te zien van ja, een merk, hoe werkt dat nou? Hè? Want een merk, dat moet echt merkwaarde creëren, zeg maar. Nou, als je gewoon leidingwetter in een glas doet, dan betalen ze er ongeveer 1.000ste cent voor. Maar als je op de sportclub komt en dan krijg je toorst en dan mag je even naar de bar en zeggen van ja, maak maar een flesje wetter. Nou, dan krijg je dit soort flesjes meestal. En als de omrekers wat staan per glas betalen, dat is minstens €1. Nou, het is een heel groot verschil. He, dus bij de ene een cent, een 1000ste cent en bij de andere €1. Dus dat is heel toekdien dus? Dat is toek. Want het had dus alles te krijgen met het feit dat je dan spaarwetter krijgt. Of, nou hier zit er nog wat op, Chaufontaine. Dus dat zijn merken. En wij zijn dus als consument bereid om volle meer te betalen voor zo'n flesje als voor leidingwetter. Leidingwetter, dat vinden we logisch dat het er is. En hiervan hebben we het gevoel van, daar is iets mee gebeurd. Het komt misschien uit de grot nergens waai. Waar toch het volle bijzonder is. Nou, ik ken die op een briefje aan. Als er bij de proost, dan proost er geen verschil. Nou ja, dit is... Dus en op die manier is het merkwaarde creëren. Ja. Nou, en daar gaan merken natuurlijk belang bij. Ja. Nou, is het natuurlijk net samen, creëer je net samen merkwaarde. Daar mag een product voor doen. En een van de dingen die ik in elk geval er heel wichtig in vind, is dat uitvogels van waar gaat het in het merk nou precies om? Neem het maar de ziel van een merk. Zoals een mens een ziel had een merk ook een ziel. Ik bedoel, Dobest, hoe 20 jaar draagt toch net meer dezelfde kleren als het nou draagt, maar er is nog wel steeds Roelof. Zo hadden we dat al hier binnen. En dat is maar een merk extra. Coca-Cola, die ziet ooit in een heel oor flesje en die had nou weer een heel oor flesje als 100 jaar verdiend. Maar ze staan nog steeds voor hetzelfde. En een merk die moet voor iets staan, waar je als consument het gevoel van hebt, ja, daar jij ik bij. Dat is echt iets van mij. In dat verhaal is Apple, springt er uit, hè? Apple is een heel mooi voorbeeld van hoe dat werkt. Dat ze net niet zozeer het productje in hoeven te letten om on te gaan van waar ze precies voor staan. Dus leg me inderdaad maar even dat filmpje zien. Ja. Here's to the crazy ones. The misfits. The rebels. The troublemakers. The ones who see things differently. You can quote them, disagree with them, glorify or vilify them. But the only thing you can't do is ignore them. Because the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. Ja, nou, het hele mooie wat Apple zei is van de kist er net omheen. En eigenlijk mag dat merk zoiets uitdragen. We kunnen er net omheen. Ik kan het leuk vinden of net, maar we kunnen er net omheen. Nou, en wat er hier nou in Friesland extra te gebeuren, en dan ga ik maar even naar de culturele haatstad, is dat we daar eigenlijk echt van zeggen, van jongens, daar kunnen we net omheen. En op dit stuit is het nog wel zo van dat er nog wel protte vraagtekens om het merk cultureel haatstad binnen. Maar wat ik nou heel graag wil doen, is dat er mensen volle meer een soort van uitroepteken daarbij plaatsen. Zo van ja jongens, maar dit ben we maximaal en dit kunnen we ook maximaal de vrouw uitdragen. En dat hoeven net alleen maar Friesen te wezen, dat kan eigenlijk goed mensen uit het buitenland wezen. Ik bedoel, om even die verbeelding te creëren is van stel nou dat Cambuur in 2018 en jij hier Messi contracteren kan. Ja, ik bedoel, daar hoort je mee zo naar te denken. En dan zal ik je mee denken van, dat is een Argentijn, die moeten we net in de spits hebben. Maar nou gaan we naar de beeldende kunst en nou is Marina Abramovic, die is in Haas, wil die een beeld zet als een van die Alve fonteinen. Dat is een van de top 5, dat is een Messi in de kunstwereld. En dankzij culturele haatzit, zo zijn hier een beeld zetten kunnen. Nou, dan denk ik van, dat zou geweldig wezen als wij uit Friesland dat maar elkaar dwang kennen. Maar is nog horen dat zien orenkunstenaars. Okay. En daar maakt zoiets. Kunnen we net omheen. Nee. Nou, en in dat kader van het net omheen kennen, of dat Fries eigene on culturele haatzit, Jan, hoe ik ook nou even een column voorlezen, waar ik zeg van dat gevoel zo mooi wezen als dat on culturele haatzit koppelijk is. Okay, nou, ja? Maar los. Ik doe de bril er eenmaal op. Dat leest het makkelijker. Zo, het heet Stap maar in. Jeroen van der Veer, die in 1997 baas van Shell.
Van zijn werk wie er in Houston, Amerika. En in zijn hotel jette hij op een radio cold, 5 times marathon, speedskating. Wat? Alweer sterrentocht? Yes! Doe wie in Jeroens leven nog maar één ding belangrijk. Full speed naar het Vleenfield, ticket Schiphol, full speed richting Ljout, inschreeuwen, op een redens. En samen minuten vertolven wie er binnen. Het kruiske. Maar hoe kwam Jeroen weer op tijd in Houston? Stap maar in, zei een hem onbekende Fries. En hij bracht Jeroen naar Schiphol. En in Houston van Vleenveld naar vergadering. En op die vergadering begonnen collega's, al die duizenden mensen in Nederland, dit ze drok wien, maar een tocht van 200 kilometer terug het geld. They must be crazy. Jeroen zeeg ze aan. En hij zei, I was one of them. Ja. En wat ik daarmee zei is wel, de Fries, die doet nergens om, brengt die gewoon in, huppakee, waarom naar Amsterdam. Zo zitten we in elkaar, net lullen maar dwan. En degene die het west had, die zei van, goh, wat is dat mooi wat er gebeurt. Daar wil ik graag bij wezen. Nou, en het zou heel mooi wezen als mijn culturele haatsteed zo'n soort gevoel creëert. Nou, ja. hartstikke bedankt. Okay. Wietse Visser, een soort van college, merken. Ja, Tien dank. Okay. Jim, al hier bedankt voor je komst en succes met alles wat je hem doet. Ja, dit wie bient van nou. Morgen praat ik je maar de betinken van een nieuw product. René de Raad is de geestelijke huid van de houten fietstas. Morgen jij er vast meer over en van nou nog een hele mooie jong verder.